Intro, het was Vlaams en we weer bij hun stuk, of een entree. Yo, Wassen, echt, ik ben niet benauwd, hè, maar ik heb een liedje. Oeh, een beetje benauwd, hè. Mijn munitie is geladen, hè. Ja, Ken en ik worden gerakt. Yo, Wassen, ik ga je prijzen. Ja, dus, dat is de nieuwe vlag en ik ga je prijzen. Een soort van kamperen, het is in Warredal in de Limburg. En ben ik een keer met mijn fateur, kijk. En nu sta ik hier aan de autostrade. Ja, zie ik, kijk ik hier juist in een croissant heen. En kijk wat er dan mee is. Een poes, dan moet ik hem even nee. Ja, en dan is er weer een koffie aan het drinken. Maar vindt dat. Dat is dus ook de cameravrouw dat ik ook moet tegen zeggen van, zie wel al aan het filmen? Ja maar, je moet naar de gaten, nee. Allee, tot in de volgende stop, hè. Yo, Wassen, dat hier een dikke karre passeren, nou moet hier kijken. Vroom. Wat ik dus wil zeggen, we hebben hier juist te eten en een frietenkot. En ik bestel hier hun een frikadelle. Ik heb zoals Vlaams, we zitten er in de Limburg, een frikadelle. En zei ze, ja, wat blieft? Ik zei, ja, frikadelle. Ze kennen dat al hier niet, dat is hier een curryworst. En wat we er nu aan doen, dat is hier gaan shoppen naar de Colruyt. Kijk, daar is hij. Daar zie je de Colruyt. En daar loopt mijn poes, hè. Yo, was we zitten hier binnen in de Colruyt en kijk wat ik hier binnen zeg. Mijn favoriete bril. En dan wou ik ook met voetbal. Kan ik je demonstreren dat ik kan voetballen. Hop. En we allemaal kopen met frisbee. Nee, hier zijn. Ja, we hebben onze frisbee kopen. Hier zijn. Hopla. Hallo zijn. Kijk zo, als het puntje met poot komt, er is het een bal gekomen. Een coole, stoere bal. Het is een bal geworden van Boomba. Hier zijn. Boomba en dan een Boomba zeer. Ja, we kunnen met voetbal nu. Hopla. Hopla. Oei. Maar we hebben een bal kwijt. Je bezig? Yo, Wassen, hey, we zijn hier toegekomen in Plankendaal. Moet maar een mee komen kijken. Hier, ja, dat is hier een zusje. En hier een kortwagen. Hey. Ga je dat toen een keer voeren, een liedje? Hier, en hier onze valiezen staan hier. Dat is hier, gasten. Dat is hier de zwarte valiezen van de Olmolle. Dat is Kimberley valiezen. 27 slipsessen mee, dat is niet normaal, hè. Kijk, en hier kan je er toe zitten. Hey, je hebt eens gemak aan een tafel. Hey, maar Ben, is dat ook ziek, hè? Je moet wel mee filmen, hè. Stel ik dat nou heb? Ja. Je ziet zeker, hè? Ja. Ah, ja, dan is het goed. We komen hier toen Ben. Ja, hier, dat is hier dus een keuken. Kijk, hier een speciale machine om koffie te maken. Ben je een heel lekker, maar ik weet niet meer hoe dat marcheert. Hè. Hier een lampen. En je moet dat zo mooi doen. Ik weet niet meer hoe dat marcheert, maar ik had de lampen mee genomen. Kijk, hier zijn. Hopla, een beetje water, drinkbaar water blijkbaar. Hier een schone tafel. Hier een haak voor je vlees aan te bezig, ik weet het niet. Hier zijn onze stoven, maar dat allemaal niet nodig hebben, aangezien dat 40 graden is. Hier is een zetel, met mijn tabac. Met een drone zit dat ook in, misschien ook wel een half hier, nee. Dan moet hier ook kijken, gasten. Het is hier een beetje donker, maar ja, het lucht als het is hier geen lucht. Hier 2 banden van boven en hier ook 2 banden van onder, nee. Kijk, hier zijn. En nu ook in een badkamer, kom. Kijk, we zitten met hier in een badkamer, en ik sta een keer al in de badkuppen. Ja. Hier hebben we ook een vijster die je kunt open doen, gewoon een beetje meer omzetten, hè. Voor verluchtingen. Hopla. Dus ja, dat is het chic, en hoe dat, kan je me aan draaien pas al doucht. En hier ja, de wc, ja, natuurlijk moeten we rood naar de wc, hè. We kunnen hier nog mollen. Ja, dat is het dus, hè. Er is hier van alles en alles te beleven, maar we gaan veel gekke stunts doen, hè. Ja, dan kon Sanne een net breken of zo. Hallo, tot en draaien, had net dat ook gezien. Ja, gasten, kijk hier, dat is hier een heel kleine zwemkamer, buiten. Hoe dat weer juist noemt, dat heb ik vergeten, maar het is een natuurzwembad. Maar ja, laten we eens zien, ferme, gesloten. Kijk hier wat ik kom zwemmen, een plonsje, plons, hier daar een springplank en al die nutskluts. Maar ja, we moeten er niet in. Misschien blauwalg of een krokodille of een walvis, ik weet het niet. Maar ja, we moeten een ander zwembad zoeken. Nee? Ja, als we een beetje avontuur willen en actie willen in dat spellement. Natuurlijk, morgen gaan we naar een avonturenpark. Als we klimmen en doen, kan je met een GoPro mee, maar kan je met een band voor aan mijn hoofd vreten. Dus ja, ik weet niet of ik kan filmen. Nee? Nou goed, dat is de zorg voor morgen. Ja, en weet je wat nu gaan doen? Kijk, ik ook met een drone mee, met een helikopter. Ja. Kan ik hier een keer boven vliegen en hopen dat dat spel niet in het water dundert. En dat er niet in dundert, ga je er een keer zien vanuit de lucht. Ah ja.
Ja, santé. We moeten er hier eigenlijk echt survival, nee. We zijn tegen, maar kijk hier ze. Burgers. En hier heeft mijn prinsessen, mijn keukenprinsessen. Moet je er gewoon zien hoe keukenprinsessen dat... Boh, heb je tangers thuis gegeven? Ja, nou. Kreeg je dat spel nu al in Hank? Ik ga het weer aan. Ja, maar kreeg het spel al niet in Hank. Kreeg je dat nu in Hank of niet? Maar wees niet dat er nog Mijn keukenprinsessen kan een handje moeten aantippen. Ja, amai, mijn keukenprinsessen, het is gelukt. Nee. Kijk hier, ze is aan het eten. Bitte keer. Oh, bitte keer. En mijn keukenprinses heeft dus ook gevraagd, oh kijk, als ik dat heb. Kijk, hey, hoe die nu? En ze heeft dus gevraagd voor dat vorige stek dat het mislukte eruit te knippen. En we gaan dat natuurlijk niet doen, nee. Jebla. En nog eentje, hopla, dat verder de ronde, nee. Hopla, je moet er niet meer spitten, nee. Hey, en nog een. En de laatste, hoplakee. Goedemorgen Charles, en ik heb hier juist water. Goed water ondertussen. En kijk hier, zijn we dat weer wat mee in. Lubas. Hey Lubas. Hey, Lubas heeft zo het woord al een eigen, als een weet. En kijk daar is hij. Maar dat hier een keer inzoomen, nee. Het is er nog een tweede nee aan het eten. Zeg ik goedemorgen. Goedemorgen. Ja, mooi. Mijn keukenprinses slaapt nog een beetje in het hoofd. Wanneer ik er is om, hoe dat ze zien meepeelt. Ja, dat is goed. Het is goed, zegt ze, met de pil en alles dan nu heb je eten. Voilà. Hopla, een kilo zoeter heb. Het komt niet uit, hè. Ja, santé. Oh nee. Ze delen het niet zo goed daar niet, doet me. Ja, dat is goed. Heb je commentaar daarop? Nee. Ik vind dat niet hoe wat is. Ja, santé, gasten. Ben je er onderaan? Hey, kijk naar mij. Ah ja, je filmt nu nog maar. Hopla, hey, gasten, ze rit voor te klemmen. Kijk hier ze. Met dat spel, hoe dat marcheert, weet ik niet. Maar ik heb toch een naam, man. Kijk, en mijn poes, kan je zien in de spiegel hier. Ja, gasten, waar er ik van, nee. Ja, de laatste boodschap. Vroef! Jo, Wassen, echt, ik ben niet benauwd, hè, maar Kimberlytje, een beetje benauwd. Hè. En daar komt papa, je ziet dat man, die dat is eerste papa. Kom maar, eens praten met het, oei. Allee, zit hier nu een wesp. Ja, doe maar. Easy peasy. Ja, kijk hoe ze er hier heet. Daar is het voor te zwemmen. Je ziet al die plank liggen. En wat hangt er hier aan mijn voet? Mais ça va. Wat hangt er aan poezer voet? Ça va. Wat hangt er aan Lubas voet? Hey, ça va. Lubas is niet in orde voor te zwemmen, nee. Allee, wanneer ik erin spring, ga je een GoPro niet meepakken. Oh ja, ik zie het al buiten, boffen. En dat spel kwijt. Maar ik ga maar regelen dat dat hier gefilmd wordt, hè. Ja. Ja. Die zit in het midden, hè? Ja. Dat is ook eerst zeggen iemand eerst in stappen. Hallo, je peddel andersom met de schub. Langs die kant, hè? Dat is goed. En overstappen. Dat is het kant. Hé, dat moet jij zien, hè. Ja, dat moet jij al zeggen, hè. Voilà. En nu komt de zo onderin. Ja. Happen, we zijn hier aan het zwemmen, nee. Dat is het eerste, hè. En wanneer ik kijk hoe dieper dat hier is, dat is dieper, hè. Daar gaat niet tot aan de bodem, hè. Nee, oh, dat is het eerste. Nee, dat is het eerste. Ik heb hier al 7 doe vissen geteld, maar dat is het eerste. Ik ben aan het verbranden, maar dat is het eerste. En we hebben hier nu een brug gezegd. Ik ga hier een keer een close-up komen, nee. Oh, maar hoe vring je daarmee? Oh. Yo gasten, we zijn weer hier aan het zwemmen, nee. En vind ik dat vrij geestig. Ik ben er nog niet ingevallen, maar dat was springplank, gaan we er toen een keer een salto van doen. Nee. Allee, ik ga me nu nog een beetje amuseren. Nee. Oh. Het is toch anders dan snowboarden, hè.
oude weer aan het doen. Nee, het was juist overleefd. Goed te kennen met prinses had. Oh, die rugboot is er. Oh shit, dat is weer de boot vast. Oh. Ah nee, het is een brommer, dat is goed. Oh! Oh, verdomme, mis afwachten. Met een boot. Alles goed bij hasten. Fuck! Oh! Proef! Yo gasten, dat was hier de stiftfeest. We hebben er hier heel gepaddeld. Ja, met een cameraman was het mijn papa. Hopelijk heeft hij een beetje goed gefilmd, maar ja, ik vertrouw daar wel in. Maar mijn poes staat dan nu, het zit vergeet een beetje water in de roer. Gaat het? Ja, het is. Ah ja, voilà. Uw raarkrul weer, ik vind dat schoon. En moet daar kijken, en dan juist een hele schone rode boot. Moet ik kijken vind. Hij dan een beetje chic, hè? Wow. Mate. Hallo! Hey Assen, kijk eens wat ik toeterde. Voilà, zijn we hier weer in ons hotel. Wij zijn daar shotten, nee, een pille cola, doorzichtige cola. Goed. 3 potjes yoghurtachtige potting voor niet. Gratis en voor niet. Ook goed. 6 barbecue voor teen. En hier is een skibbe voor het barbecue. Hot en spicy. Ik weet niet wat dat wil zijn, maar goed. Ja, van eerst chips, Pringles, van eerst. Ja. Een chocomelkje, maar ja, ze drinken er hier koffie, maar ik ken niet. Hier is chocomelk. Een stokbrood. Zoetnotjes voor het aperitieven. Ah ja, natuurlijk. Hier is bubble tea. We gaan dat hier, ik proef niet. Ze gaan dat hier ook in de limber. Kijk, goed schudden en hopla. Een bubbel in mijn kelen. Maar dat is goed. Allee, we gaan nu een barbecue doen, eten. En toen zien we wat we dat nog doen. Morgen ook in dat chic shoppingcentrum. Hoe noemen we het weer? Roermond. Hallo, salut. Hey, dat is Charles. Dat is hier goed, hè. Ik heb nog niet te veel filmpjes maken vandaag. Kijk wat dat nu in mijn hand heeft. 2 potten choco. Ik sta hier in mijn slip met mijn savatten. Met 2 potten choco in mijn hand. Maar goed, wat. We zijn naar Roermond geweest vandaag. En dat is eigenlijk een bazaar. Dat is eigenlijk niet te doen. He. Zo, voor een gewone klap, vooral zo'n 150 euro. Een klap voor heb je nu hoofd, he. 150 euro mensen. Dat is niet normaal, hè. Wat? Straks komt nog een veste. 700 euro, zonder pardon. En weet je wat we nu gaan doen? He? Eten. Hier zijn we. Zitten hier weer in een chaletje. Misschien gaan we nog zwemmen naar een subtropisch zwembad. Maar ja, dat is hier wel 45 graden hier buiten. We moeten wel een beetje afkoeling gaan zoeken. Nee, wat ik zei, dat is echt hier in mijn slip. Allee, enfin. En kijk naar Kimberly, hè. Kijk. Daar, hè. Hier, zij. Oh. Oei. Zij is er een beetje beschaamd over, maar ja, zij is, een kwetseur, een grote kwetseur. Ah, en erbij. Ja. Kijk, hier, zij. Mijn poes wilde per se dat ik het eten had, ik het worden. Ik weet niet of hij er eigenlijk interesseert, maar we hebben ook gezien. Kun je dan weer wespen? Ah, kijk, zet wespen, hier zijn. Wespen verjaardag in actie. Doe nog een keer. Ja, nu zitten er geen meer, Oh. Yo gasten, we zitten hier nu in een subtropische zwemparadijs, een nutse kluts. Ik zeg mijn poes is dat ook. Ik weet niet of ik hier aan moet filmen, maar we gaan hier zeer aan boord pakken, ik ga zeer gaan pissen. Het zit er in een krekel. Ik ga zeer een keer in die slijterbaan en alles zoveel mogelijk filmen. En weer aan de kant leggen, ja, dat komt ook in orde. Ja, we moeten een beetje rond, maar we hebben de GoPro mee. En we zijn de slijter, nee. Wat is slijter, nee? Maar apart, hè. Wacht, jij moet wachten in de rode lucht, hè. Oh, het is roei. Hallo, hè. Dat zwembad is fucking goed. Oh, fucking nice, fucking. Oh, what the fuck, man. En nu is het hier al die groei met hier. En ik heb zo het gevoel dat dat 3 keer zo rap gaat gaan. Dat is echt niet normaal voor mij. Wacht in de groene lucht. En dat is toch een beetje benauwd, hè. Poes. Wat de groei, salut.
Oh shit! What the fuck? Oeh, joh. En nu staan we even een sliderleid aan het rijden. Maar ja, wat kan zien hier. Moet weer wachten met die licht, hè. Ja, ja. Oh shit. Oh. Ah, ik zie niks. Woe! Trippe shit, man. Oh fuck. What the fuck? What? Ah, wij komen overleefd. Ja, en nu gaan we met twee, nee? Jepla. Heb een klein rijbandje van, hè? Oh shit, man. Hey, wat is dat dat er niet aan westen, hè? Ah, de rest staat te chatten. Oh shit, oh shit. En go! Oh fuck! Goed! Gasten, we zijn hier schoon gezwommen. We hebben weer een bol moeten komen. Gewoon een bol, aangezien dat een andere bol zeker plat was, omdat hij in de brandbeheers gevlogen was. Hebben we er een nieuwe bol gekocht, een strandbol van een eentje. Die bol, we blazen hem op. Het was eigenlijk gewoon meer een ei dan een bol, maar goed, wat. En kan komen, kijk hier weer aan mijn auto. Het was stufjes in het zwembad. Zat de slijderbaan, ik had dat film met de GoPro. Had chic gezien, dat weet ik niet. Maar in elk geval, wat zit er hier in mijn auto? Of ja, hou. In mijn auto, kijk ze. Ik weet niet of je het kan zien, gasten. Een fucking wespen. Het zit gewoon een wespen in mijn oog. Wacht, kan ik er vanaf van binnen proberen te filmen? Maar hij is ook gewoon tam, hè. Maar je kan die wespen filmen, hè. Kijk, zeg, als ik hier kan inzoomen, ga je hem kan zien, hè. Oh jongen, dat stopt u niet, hè? Dat is niet normaal, hè, gasten. Dus nu zitten we met een probleem. Het zit de wesp in mijn auto, je kan niet meer vliegen, maar je zit van achteren. En met die cupzetels kan ik dat ook niet aan. Yo gasten, we zijn er nu weg uit Plankendal en we zitten nu in een ander Plankendal. Ja, nee, nou. Dus we vertrouwen uit Wardaal en nu zitten we weer in Zoetendaal. En je moet dat hier een keer bekeken zijn. Ik zou je nu niet in mijn slip, maar weer in mijn blote voeten. En Kimberlytje ook, hè. En dan zei papa ook op zijn blote voeten, nee. Dat is hier een of ander blote voetenpad, raar een bazaar hier. Maar ja, hoe wat, ai. We gaan dat hier een keer moeten doen, hè. Zie je dat filmen? Yo gasten, ik heb al een stiffe voeten gehad, dat was al een stiffe zeer in mijn voet en ik kan er niet goed tegen. Hai. Ik heb dat best wel stif lucht geropen, heel dat bus hier al wat. Kom maar, hier uit goed eventjes. En zij doet dat hier van jou misschien? Dat wel. Doe ik een close-up van mijn voet. Kijk gasten, ze zijn nog vul, hè. Oei. Doe je dat weer? Aha. Zo, dus mijn voeten zijn nog vul, hè. Kom. En blij en wit. Ja. Doe maar een keer op stop. Yo gasten, mijn voeten zijn kapot. We hebben nu een pet, we moeten nu eindelijk door zwemmen, dat zal beter gaan. Want mijn voeten kunnen dat niet aan, hè. Blote voeten. Maar ik heb hier dat ik niet in de prehistorie geboren ben, en dan ja, die aan. Hier zo, kijk, het stopt dan mijn voeten. Want dat was hij, het was zien dat we er met een kajak waren. Wat dat ik kan, maar vind dat wat er hier komt. Wat dat ik kan, ze is yes of wat, nee? Voor ai. Maar vind dat, dat is hier al slik. Oei. Een wesp. Zit er hier een wespen? Ja, maar ik weet niet of ik hem goed filmen, hè. Oeh. Oei, het is wel modderig, hè. Kijk, de kei doet de voet in de lucht. Movento. Het zit hier vissen in. Bloedzuur. Het zit hier bloedzuur in. Het zit hier steenschot, verdoemen. Maar dat is hier niet normaal, hè. Maar hier daar achter in een computertje zit nu te kijken naar mijn doos en je neerzet voor eerst te laten, maar ik ben hier aan het afzien. Movento. Dat vind ik niet gezellig, hè. Kiezen. Wat er hier zit, dat is een heel dikke, hè. Waar zit hij hier? Hier.
Zie je hem zitten? Hé, maar Kimberly, pas op, uit de reptaart. Hé, gasten, film me niet nog een keer. Hé, dat is je levensgevaarlijk, hè. Als je hebt een biettaart, dan met de hond doet. Kom. Dat is niet juist, hè. Kom. Hé, jij skoeien dan, jij hebt hem bloot te voeten. Yo, gasten, ben ik in een tjoon, tot echt zeer aan mijn voeten. Die autorendak, ik daar heb geklommen, maar oei, laat me de micro aan. Bajoi. Ai. Ja, dat is hier niet voor ik vent. Oh, ai. Hier is een poeze. Hoe is dat met je voeten in het water? Steeneren? Ah ja, maar zijn hier een plank gemaakt voor de slimme gasten. Kijk er hier zijn. Ja gasten, we zijn hier ondertussen met de tus en kijk er hier. Jelly Strauss. Ik heb dat gekocht en de hele shit nachtwinkel wel. We moeten dat ook even proeven, dat is blijkbaar spetten. Uit Amerika, hier zijn we. Maar is dat de druffen. Ik weet niet wat dat hier is, ik weet niet of je dat hier kan zien ook. Maar goed, wat, maar gaan even proeven. Hier, je moet dat hier ook knippen, open hier, wat. Maar dat is kar nodig, kan je er weer al mee dat niet nodig hadden. Oh, het spijt ons op het. Dat is raar, baas. Kijk, dat zullen we moeten open zijn, dan kan je dat gelijk uitduwen. Kijk ze, bah. Ah, zie je dat? Beut en ik snot. Buh. Ja. Ik had beter verwacht. Oh, iets wat. Kijk, dus allereerst, Stefan, bedankt voor het kijken naar mijn filmpje van mijn poes en ik. Van onze reizen daar, dat we er een beetje gekletst zijn. En ja, vergeet je niet te liken en te abonneren. En tot de laatste keer. En nu moet ik een keer omdraaien, Kimberly. En ook nog een keer salut zeggen. Salut zeggen. Als je salut moet zeggen. Salut. Nee, maar je moet omdraaien en salut. Salut.